Yes, hallo. Wir sind hier bei Struckland van der. Es ist eens een zeer schöner Dag. Dat sneeuwt groot ganz nur, aber das heeft nu nur neu gelaten. Dus je zien kan, we gaan hier nu voor fall winter. Dat is hier maar bij 10 of 12 Grad kalt. Zeer makkelijk buiten. En van der wo we nog wat een beetje video merken, een beetje van eten merken oder so. Moet zijn wat we kunnen alles topschlagen. But ja, haben hier bloß sehr schöne Beimsätze Geschmack. Die sind so fein befroren und alles. Wir sind sehr froh, eklig Winter. Einige Menschen gleichen das nicht, aber eklig Winter. Ja, dann habe ich keine Kniepers, keine Mägen, darf nicht groß haben, Kräuterhydriten, mit der Hackweiden. Die hat alles schein. Einer muss sich bloß nur erstaunen, was immer einer dann hat. Eins fehlt Regen, eins fehlt noch was anderes, eins hat Sturm. Aber einer konnte wir nach immer war was fing zum dankbar sein. So. Wel, von der auch Pro was fing, wo wir können für dankbar sein. Gott hat uns von der war nicht für jeden abzuwarten, wir sind leben und wir den besten Tag davon merken. Wir haben nu in der letzten Zeit, war da gesehen, junge Menschen gestorben, Krieg für ein Accident. Was immer das ist, das Leben ist kort und wir wollen daran denken, dass wir einen Tag wirklich gestorben. En dat we kan rijden zijn dürfen. So, anyway, Gott hat uns das gesagt, dass wenn unsere Sünden so rot sind, es blut, wenn wir Jesus am zu Gott haben, Frauen und uns Leben ändern tun, da wird unsere Sünden so reinwaschen, dass es schneit. Nu kijk mal, wo wird das Schnee ist. Da denke ich, geht das mal an, wenn das schneien wird. So. Anyway, nu wollen wir näher gehen. En daar willen we zien wat we kunnen eten merken. We worden 4 merken. En dan van verder weg. Woehoe! Oké, het eerste wat we willen doen voor onze maaltijd. Vandaag, dat is klapsvlees hier. We're gonna mix some hamburger meat. Hier hebben we een sippel abgeschnitten. 1 onion diced. Hier hebben we 5 Chestnut fijn geschnitten. 4 cloves garlic diced. Hier hebben we een jalapeno fijn geschnitten. Wenn ihr das nicht gleich lohnt ihr nicht. We got 1 diced jalapeno. Hier haben wir 1 Köffel Brotkruimels. 1 cup of breadcrumbs. Hier haben wir Salt and Pepper, als das fehlt. Salt and pepper to taste. Hier haben wir 2 Eier, 2 eggs. Und da haben wir mehr 1 Kilo gemoldet Rindfleisch. Almost a kilo, 2 pounds of ground beef. Nu werden we dat uiteren. Dit is het recept wat ik gebruik om klapsballs aan te rieren. If je een andere, dan gebruik je dat. Here's the ingredients for the meatballs that I used. Okay, dat willen we nemen en dan willen we rein alles toperieren en dichtkneden. En dan gaan we van klapsballs te maken. We're gonna mix everything nicely together. Then we're gonna make meatballs. Daar ga je naar je gelegenheid je hang aan te schwingen. Ja, nu hebben we dat vlees fijn dichtgekneed. En nu willen we vleesballetjes maken. We mix the meat real well, now we're gonna make meatballs. Je kan je dan zo groot maken als je wil. Make them any size you like. Ja, nu hebben we die alle eruit. We worden met de half brokken, die wij willen we afrieren. Dan hebben we de eerste 10 eruit. We're only gonna use half the meatballs. The rest we're gonna flash freeze, put them in the freezer, and then you can use them anytime you like. Next wat we willen doen, dat wil we een bijzondere smoonvaart, wat dat de naam merken, dat nennt zich bechamel. Dat is een Italienische of een Französische smoonvaart. En nu kan ik wezen dat er wordt ergens voor gebruikt, dat zij in de wereld beroemd. We're gonna make some bechamel sauce, cream sauce. Hier hebben we 5 eetlepel butter. 5 tablespoons butter, 5 eetlepel meel, 5 tablespoons flour, 4 theelepel peper, 1/4 teaspoon pepper, en 4 theelepel salt, 1/4 teaspoon salt. En hier hebben we een halve liter schmoont en melk. We hebben hier 1 koffel melk en 1 koffel schmontbern. Je kan ook bloos met melk maken, dat schafft ook, maar we houden niet van beides genoeg. So we have 1 cup of cream and 1 cup of milk in here. You can use milk if you have no cream.
Nu willen we dat merken. Oké, hier heb ik in huis geschreven wat we alles gebruiken voor dat schmoonvat merken, wat ik naam bechamel. Here's the ingredients for the bechamel sauce. Het eerste wat we doen is voor de butter hier nemen. We dan versmalen en nu aanbrengen. En dan wat we dan doen is dan doen we al voedsel van een beetje meel nemen, niet te veel op eenmaal. En dan willen we dat afhangen te ram te broden, maar dat is afhangen een klein beetje bruin te worden. En dan doen we dat even gemaakt. Dit saus dat wordt ergens voor de wereld gebracht. Die vangen met dit aan en dan gaan ze door de hele een ander maken. Dat is wat zeer beruimd, dat saus. Ja. Nu wordt het meel hier zachtjes alle gemaakt. Ja. En nu wordt het gezaagd broden. Dit maakt best gezaagd. Dat braucht niet zeer hoog. Dat zit vielleicht nog niet zeer wunderbar, aber ik kan zeggen dat wordt zeer schijnend saus hier. Ja. Dan wordt het goed lang hier. Dan wordt het van bruin te worden. En dan worden we die schoon te maken. En een eindrier, we willen het niet te bruin gaan en doen ombrengen. Dus je zijn kan, je vangt er al een beetje zo licht bruin te worden. En dan moet je dolly staan, have een paar minuten gedeerd, vielleicht stek 5 minuten. En dan doe je den schmoontje zaaltjes net hier. We worden dan proeven niet te schraak, ik kan misschien een riet te merken, maar. En dan er nog hier, dat het alle fijn degraderen daar, dat het een fijne grote schmoonvat ja. Dit is bijzonder schmoonvat. Dan willen we dat zout er nog maken. Peper. Wat zit nu zeer smakend. Schmoonvat. Want eerst niet dat voor zo'n mensen worden wel niet veel hier, maar dit doe ik niet alle dag. Ja. Dit na het schoofje, wat we niet gebruiken, dat waar we aan kerken en dan houden we er eerst een tijd eruit. Ik weet niet waar het zit, want het is kerken dat. Kijk de model, nu houden we het fijn bij kerken, nu is dat zeer fijn dik. Nu is dat voorrecht, nu gaan we nu het nächste doen. Zeer fijn, check de model. Hier hebben we 5 ätschoken. Waar we die bij een kerken brengen, en dan worden die van ungefähr een stuk 5 tot 7 minuten kerken. We willen die niet ganz goed haben. We're gonna boil these potatoes for about 5 to 7 minutes. Just so they're soft, a little soft, not all the way done. Oké, de ätschoken die hebben nu van ungefähr 5 tot 7 minuten gekerkt. Nu gaan we de tussenruimen eruit nemen. Gaan we de twee snijden. Nu hebben we de oven bij 375 graden. We got the oven at 375 Fahrenheit. I'm gonna bake them for 10-15 minutes. Nu willen we hier stek 10-15 minuten bakken. Bloß dat het klein bruin zijn, niet ganz goed. Oké, den tijd wordt we dat even eruit merken, waar we hier nog een klein beetje. We hebben pizzadeeg ingericht. Dan hebben we door gesnikt nappen en een beetje oregano, een beetje butter. En dan cheese, nu willen we dat bakken hier nog. Zum Touwen. We gaan het door 400 graden. Vielleicht für ein Stück 20 Minuten, wie wir ein bisschen bei uns sein. Nächste, was wir tun, ist das Ätschoken, was wir haben nicht ganz gut gekocht. Semi-cooked potatoes, we're gonna slice them up. Wir werden alle also von ungefähr Viertelzahl die culash schneiden. Die sind noch nicht ganz gut, das will ich nicht. Ja, das schafft dann sehr fein. Braucht er nicht so lange in de bak gaan en dat alle loten uitdrehen in de baken. Dat is vielleicht ein bisschen arbeid, aber ich will nicht sagen, dort wordt, glaube ich, sehr schön het oven kassieren von dir. Wordt het al also staat. Okay, nu haben wir die Ätschoken alle an Kullertjes geschnitten, viel soll dick von ungefähr. Nu wollen wir dort an de Plut uitvliegen, eerst ungen. Ganz uitvliegen en dan aan de zijde rondom, ik wil niet wezen. En dan wou de vleesbolletjes toch alle ween nemen.
Okay, zoals je zien kan, nu hebben we de ätschoken op onion uitgevliet. En dan aan de rand aan de kant ook. En dan vangen we aan met de vleesballetjes, dat we er ganz veel vlees vliegen. En dan, wat we dan wel doen, dan doen we het nog twassen die vleesballetjes. Dat we ook nog alle in ätschoken twassen. Dat een beetje alle in het ätschoken hakje zijn. Toen kijk maar daar, kraak zo staat. Ik heb een beetje spelen, maar want je schijnt je het eten meer dan je het schijnt. Okay, da zijn we nu uit om dat bechamel saus te eten. Dat smaakvat wat we eerst gekeken hadden. Now we're gonna cover the whole thing in this white bechamel sauce. Ja. En dan wat het nächste komt, dan komt de kaas. Waar we den kaas ook smaak eten. En dan zijn we uit om dat aan de baken aan. Check mal dat. Ik geloof van waar we zeer schijnend ovenkast hebben. En weet je wat, wanneer je eerst anfangt te baken, de eerste 15 minuten of zo, dat je dat met blanke papier vielleicht toedekken. En dan, nu dat, neem je dat blanke papier eraf. En dan, anders wordt je de kaas erboven vielleicht te bruin. Dat is nu uit am oven dan zaten. Ik wil je maar wat smaak het wezen. Check maar dat. Dit is garlic, chestnut en kaasbrood. Nu kijk hem al. Nu wordt dat nog een beetje gesneden. Oké, nu hebben we den oven bij 374 graden Fahrenheit. Nu worden we den baken en wanneer de kaas op eens te bruin wordt, dan doe je een klein beetje boven toedekken van een stootje met blanket papier. En dan om 20 minuten worden we checken hoe wit we zijn en dan vandoor weer. Oké, hier hebben we ons chestnutbrood fijn gebakt. Nu wordt dat nog als een kleine beetje gesneden, wat we namen sticks. Zo'n kleine smalle stremeltjes en dat doen we dan zum touw eten. Dat naast ik chestnut kaasbroodjes. Dat is zo'n fijne deegje was, een fijn rijst van onion. Ik laat wat zeer fijn smaken. En wanneer je de even houden, dan kan je afvrieren. Nu hier warm je de fris op. Schmecken de kraks, dan zijn het fris. Ja, we gaan hier een deel even je houden. Even je warm ons afvrieren. This is our cheese garlic bread, cutting it into steaks. And whatever's left over, you can freeze. You kick them all. Zit dat smaak, or zit dat smaak? Doesn't that look delicious? Okay, 374 graden Fahrenheit. Voor 50 minuten. Nu kijk maar wat dat zit. Oeh, papa. Wat lau je daarvan? Nu wel we eten. We zitten dat ons zeer fijn uitgekomen. En nu willen we ons erschapen. Hier hebben we nog een salad, dat ik het laatst weet wie je gemerkt hadden. En nu willen we ons erschapen. I think it turned out really good. Cheese is nicely brown. Nu willen we ons erschapen. En daar willen we ovenkast eten. Dat rekt werkelijk schijn. Kup die proeven dat ook. Ja, onze schijf is right. Nu willen we dat proeven. De kleur is niet het beste hier voor deze schijf wat ik hier probeer af te wijzen. The lighting is not very good with this picture, but it's very delicious. Dat wordt zeer schijn smaken. Wel, dat ovenkast hebben we right. Ik heb hier niet tijd om dat voor jullie smaken. Ik heb al gesmaakt, dat smaakt zeer schijn. So ik hoop die proeven dat ook. En mag God je zegenen. En zijn we ons weer het nächste Mal. So, dankzij waren voor jullie ondersteuning. Voor al jullie comments wat jullie geschickt hadden, dat heb ik zeer veel gereden. Zeer dankzij. En reden we het nächste Mal. Dankzij. Verstehst du die nicht tot zu merken, oder wat hast du de trouble? Nu wel mal voor. Onze Kjecksche wel van der mal. Trak voor. En ik hoop de jacht en zien ik ren alles on ja. Dus oors plus veel te zeggen. Wow, we willen verwärts fahren. Verab fahren, nicht abbacken. Wo schon nach hier ist von ihr backen. Oh, hier, okay, nu haben wir uns den dann noch aufgewartet. Ich hoffe, wir waren auch schließlich noch von der vor. Naja, wir haben noch einmal brauchen.
De Kjecksche in de wel. Ik weet niet wat er nog alles wordt geven, maar nog als je alles abreden kan je zijn. Wat leuk je hebt me in de drijvers niet gemerkt. Verstoek de foarn. Ik leef jou niet. Waar helemaal prof, wie wordt nu naast hier? Ik hoop dat jij doe niet alles van jou. Ja, dat was zeer schön. Nu wordt hij weer me hier helemaal voortschreeuwen. Dat is schön. Nou ja, dann haben wir mal ein Video fertig. Auf Wiedersehen und mal Gott sehen werden, sehen wir uns das nächste Mal wieder. Alle Beste für jeden Tag und mag Gott uns segnen. Dankeschön.